Op het Henseniusplein hield Kiwanis Venray haar jaarlijkse braderie. Het idee voor deze braderie kreeg 4 jaar geleden concreet vorm. Het is eigenlijk ontstaan vanuit een stuk brainstormen. Wat zou nou leuk zijn voor ons als serviceclub, als lokale serviceclub, om aan Venray terug te geven. Ja, de gedachte die toen ontstond was, het moet een beetje een feestje zijn. En vanuit dat feestje is dit ontstaan. Okay. De grootste activiteit deze dag was het schapenscheren. De 4-voeters van Peelkudde Schaapsdrift werden op professionele wijze van een dikke jas ontdaan. Tijd van het jaar, hè? De temperatuur stijgt en het is mooi weer dus. En de schapen zullen blij zijn dat ze van hun wol af zijn. Dus de wol is niet alleen goed tegen de kou, maar zeker ook tegen de warmte. Maar de temperaturen van nu zijn toch wel erg hoog. En hoewel het lijkt alsof het er erg bruut aan toe gaat voor de schapen, legt herder Tineke uit hoe het precies in zijn werk gaat. De schapen hebben een hypnosestand. Daarbij is het ook hoe sneller de handeling gedaan is, hoe eerder ze er ook vanaf zijn. Ze worden eerst in een kleinere ruimte gedreven. Dan zijn ze ook op hun gemakst. Vervolgens drijven ze door naar de scheerder of we vangen ze. En dan zetten we op hun kont, dat is hun hypnosestand. En dan kunnen ze met de poten, dat is eigenlijk hun houvast, daarmee brengen we ze naar de plek toe. Dus het is eigenlijk niet zielig? Nee, de schapen die ondervinden dat. Het scheren in totaliteit duurt 1 minuut. Die ondergaan dat en die vinden dat prima. Het doet sowieso geen pijn. Het is even een moment. En ik denk niet dat het zielig is. Het is alleen even snel werken. Je hebt vast gezien hoe snel de scheerders gaan. Die messen die zijn ontzettend scherp. Als het schaap net misschien in een verkeerde houding wringt, dan kan het zijn dat ze er een klein wondje aan overhouden. En dan sprayen we er een blauwe spray op, zodat dat werkt als een soort van pleister. En op die manier geneest de wond ook veel sneller. Naast het oude ambacht van het schapenscheren kwamen er meerdere beroepen van vroeger tot leven op het plein. Ja, dat zouden we wel heel leuk vinden, hè? Want het heeft natuurlijk ook met het schapenscheren te maken. En wat je ziet, er wordt daar gebreid, er wordt daar wol gesponnen. Dus we proberen op die manier een beetje te laten zien. Hè? In de tijd van industrialisatie is dat steeds meer naar de achtergrond gegaan. Een beetje laten zien hoe dat authentiek ooit tot stand gekomen is. Dat kleding niet automatisch uit China komt, maar dat je het ook helemaal zelf kan maken. De Kiwanis is een wereldwijde organisatie die zich inzet voor het welzijn van kinderen. De opbrengsten van deze dag gaan dan ook naar een goed doel dat iets met kinderen te maken heeft. En dit jaar is dat het dak van een levende kerststal op de Grote Markt. Zodat de schapen en de andere bewoners het bij slecht weer droog houden tijdens de kerstdagen. Jullie hebben Sophie, kijk eens naar die meneer.